Goedemorgen iedereen, welkom bij Escape Room Designer. Mijn naam is Levi. Ik ben Sebastian. En vandaag staan we bij het Markland College in Oudenbosch. Met onze politie, werving trailer. En met de politie. Ja, kijk eens. Ja, wij gaan vandaag een heleboel studenten in deze leuke escape room laten. Om ze kennis te laten maken met politiewerk en wat het eigenlijk allemaal inhoudt. En ja, we gaan er een hele mooie dag van maken, denk ik toch. Dus Zeker. ben je nou nieuwsgierig geworden, dan zou ik zeggen, Ga je mee?